Mijn naam is Sander van Gogh van de Strandwachtgemeente Sluis. En op dit moment zijn we op de post in Groede. Binnen de Strandwacht hebben we eigenlijk 5 posten. 1 op het Zwin, 1 in Katzand, 1 in Nieuwvliet, deze post in Groede en ook een post in Breskens. En zo bewaken we eigenlijk met 30 personen in het weekend van Pinksteren, de weekenden tot het 1 juli en de maanden juli en augustus, nog 2 weekenden in september, bewaken wij de stranden van Zeeuws-Vlaanderen. Ja, vandaag is de eerste dag van het nieuwe seizoen. Dus we zijn druk bezig met alles klaar te maken, zodat we een mooie zomer ervan kunnen maken. En mooi om te vertellen is dat we dit jaar ook 3 nieuwe posten hebben. Eentje op het Zwin, 1 in Katzand en 1 in Nieuwvliet. Nou, qua drukte is het vandaag op zich goed gegaan. Aankomende maandag gaat natuurlijk de horeca gaat dan weer open. Dus we verwachten dat het dan wel iets drukker wordt. Ik heb ook begrepen dat het toerisme vanuit België weer langzaamaan op gang gaat komen. Dus we verwachten wel drukte, maar we hebben vandaag om ons voor te bereiden zodat we dat prima aan kunnen de komende dagen. Dit is mijn 7e jaar. Je hebt leuke dingen zoals nu de komst van de nieuwe posten, daar heb je toch wel 7 jaar hard voor gewerkt. Maar er zijn ook wel mindere momenten, reanimaties bijvoorbeeld, die niet slagen. Het zijn toch wel dingen die impact hebben en waar je toch nog eens af en toe van nadenkt. Ja, wij beschikken over boten en waterscooters. En mocht het nodig zijn, dan zal het materiaal zeker gebruikt worden om eventueel een redding uit te voeren op zee. Nou, het echt redden komt gelukkig niet zo vaak voor. Het komt natuurlijk wel voor. In de weekenden dat wij bewaken en ook in het hoofdseizoen varen wij eigenlijk dagelijks. En dat is met name preventief. Dus mensen waarschuwen en dat doen we eigenlijk vanaf het water, maar ook vanaf de kant. Door middels een looppatrouille of met een auto mensen aan te spreken. Dus het preventieve dat ligt eigenlijk voorop, zodat we het echte ingrijpen veel minder moeten doen. Ja. Ja, dat is absoluut een dingetje, want kijk, binnen de 1,5 meter afstand, als we daarin komen, dan gaan we natuurlijk ook beschermende kledij en zo dragen, zoals een mondmasker en een gezichtsmasker, eventueel een schort, handschoenen uiteraard. Dus we houden daar wel rekening mee. Maar we hopen ook wel dat mensen die dus verkoudheidsklachten hebben of zich niet lekker voelen, dat die ook gewoon echt thuis blijven. Dat is echt wel een oproep die ik ook wil doen. Nou, in de wintermaanden dan staan natuurlijk de strandposten er niet. Dus die worden eigenlijk een tijdje voordat wij komen worden die neergezet. Maar je moet je denken, bijvoorbeeld al het nieuwe EHBO-materiaal moet aangevoerd worden. De boten komen weer uit de stalling. Dus eigenlijk al het materiaal dat wij nodig hebben, dat wordt vandaag binnengebracht. En dit jaar moet je dan ook denken aan bijvoorbeeld wat nieuwe dingen voor de corona. Denk aan mondmaskers. Dat zijn nieuwe dingen, daar hebben we in het verleden nooit mee gewerkt. In principe zijn wij allemaal in dienst van de gemeente. We hebben gewoon een contract, zeg maar. En een dag duurt van 11 uur 's ochtends tot 7 uur 's avonds. Dus 8 uur per dag en je kan zelf je beschikbaarheid opgeven. Er zijn mensen die komen 2 weken en er zijn mensen die komen het volle seizoen, dus 9 weken aan 1 stuk. In principe verwachten wij dat iedereen iets van rennend zwemmen gedaan heeft. Eventueel kan hier Lifeguard Beach nog gehaald worden. En daarnaast moet je wel over een EHBO-diploma beschikken en je moet een reanimatiecertificaat hebben. Oh ja. En wil je bijvoorbeeld ooit chauffeur worden, dan kan je je reddingsbrigade chauffeur halen. Hetzelfde geldt voor schipper of voor op de waterscooter. Dus, maar dat bieden we zelf aan. Dus je hoeft niet alle diploma's te hebben, we kunnen hier ook opleiden. En dat je vervolgens nog de diploma's haalt.